Het Institute for Graduate Studies and Research, IGSR, heeft naar aanleiding van het proefschrift van Rosita Sobi vandaag een seminar georganiseerd. Het thema was armoedemeting in sociaal-economisch perspectief. De directeur van het IGSR, Daniel Latschman, geeft aan dat de universiteit onlangs de samenwerking met de Vlaamse Interuniversitaire Raad voor Universitaire Ontwikkelingssamenwerking heeft afgesloten. In de 10-jarige samenwerking zijn er enkele PhD-trajecten afgelegd en Dr. Rosita Sobi is daar een van, legt Latschman uit. Met heel erg veel succes moet ik zeggen. Haar titel, en dan moet ik even spieken, is Measuring Poverty in Suriname, a Systematic Research on Concepts and Measurement Methods. En als je gaat kijken naar het typische van een PhD, een promotietraject, is dat in het bijzonder erg veel wetenschappelijke relevantie moet hebben. Die wetenschappelijke relevantie die komt naar voren, misschien ben ik nu duidelijker hoorbaar, die komt in het bijzonder naar voren door een van de conclusies in het proefschrift van Dr. Sobi, die aangeeft dat er meerdere indicatoren eigenlijk meegenomen moeten worden als we daadwerkelijk richtig armoede willen meten in Suriname. De directeur van het universiteitsbestuur, Jack Menke, roemde de kwaliteiten van Sobi. Zij heeft naar zijn zeggen wiskunde en economie gestudeerd en heeft die kunnen combineren met een onderwerp dat niet vaak aan bod komt, namelijk armoede en scheve inkomensverdeling. Hagerinbank-directeur Jim Boussaid voerde ook het woord op het seminar. Deze bank heeft een financiële bijdrage geleverd aan het in boekvorm uitgeven van het proefschrift van Sobi. Volgens Boussaid biedt de uitnodiging hem ook de gelegenheid een genuanceerder beeld te schetsen van de activiteiten van banken. Dan valt op te maken uit de recente kritische reacties op de stappen die wij als banken hebben moeten nemen om het binnenlandse betalingsverkeer efficiënter en transparanter te doen verlopen dan nu het geval is. Laat ik vooropstellen dat ik de kern van de boodschap die schuil gaat in bedoelde reacties begrijp en ter harte neem. We werken dan ook aan verdere verbeteringen en verder overleg. U mag weten dat we dinsdag aanstaande een groot overleg hebben, de commerciële banken en de centrale bank, om te praten over de tarieven die de banken in rekening brengen. Er is op dit moment sprake, zou ik zeggen, ook van een weerwaar, omdat enerzijds banken kosten in rekening brengen vanwege de hogere verzendkosten in de eurosfeer. Aan de andere kant heeft de centrale bank sinds kort kosten in rekening, brengt de centrale bank kosten in rekening voor SNEPS, het Suriname National Electronic Payments Systeem. En op de derde plaats proberen de banken door middel van fees hun laag teruglopend rendement aan te passen. Hagerinbank-directeur Jim Boussaid. Hij is trots op Sobi, die onlangs met succes haar thesis armoedemetingen in Suriname heeft verdedigd aan de Vrije Universiteit te Brussel, België. Tijdens het seminar heeft Dr. Sobi de kern van haar bevindingen gepresenteerd. Het seminar is gehouden in het IGSR-gebouw op het universiteitscomplex.